hartelijk welkom geheten in deze MFA de aanloop op wat toch wel een heerlijk avondje dreigt te worden. Want de fanfare Wilhelmina blaast hier verzamelen voor haar 110-jarig bestaan. En dat mag gevierd worden met allerlei lekkers, leuks en veel liefde voor muziek. Ik ben natuurlijk gekomen voor de eregast van vanavond, die alleen hoogst uitzonderlijk in een combinatie met fanfare optreedt. In die combinatie doet hij dat nu zelfs voor het eerst in Nederland. Tenminste als u terecht Zeeuws-Vlaanderen niet meetelt. Graag uw onverdeelde aandacht en uw warm applaus voor, hier is Raymond van het Groene Woud. Vlaanderen boven, wanneer een piel gaat stoven, waar de mensen gezellig zijn, zonder moeite op bellen zijn. Vlaanderen buiten, waar ik de heer nog zou fluiten. En wat groot hè, Vlaanderen mijn land, bij het doodse strand. Bij het doodse strand. Bij het doodse strand. Bij het doodse strand. Dankjewel! Dat sociale lied waarvan ik sprak, heeft als titel Het gaat om ons. Wat wel vreemd is vanuit het oogpunt van een egoïst als ik. Maar goed. Onwennig zitten schuiven tot de alcohol verdooft. De ene heeft de schoonheid waarvan de ander is beroofd. Een derde geeft geen sjoegen en een vierde spuit venijn. Hier zijn we dan op het openingsfeest. Gezellig samen zijn. Het gaat om freules, om toffe meisjes. Het gaat om dierenen, die laten burgertwitten zijn. Het gaat om jongens in de kracht van hun leven. Het gaat om 13 praatjes in één dozijn. Het gaat om kotsen. De bodem raken, het gaat om loslopen en oeverloos gekwaak. Het gaat om dansen met andere wijven, het gaat om oorlog wrijven, lijf aan lijf. Het gaat om doodgaan en het gaat om ons. Het gaat om vliegen als een varken en drinken als een spons. Het gaat om liefde die is verzopen. Het gaat om dromen die verijdeld zijn in de knop gebroken. Over de problematische verhouding tussen man en vrouw en hoe daaraan eigenlijk een oplossing kan worden gebreid. Ik heb geen zin om kutjes in te likken, ik wil gewoon met mijn stokje prikken. Ik kreeg daarvoor als overnaam een kop, dat ik nu leef met een opblaspop. Opblaspop.
Hoplaspop, ze ruikt niet zo lekker, maar ze doet haar job. Hoplaspop, hoplaspop, ben tevreden met een hoplaspop. Ik wil mijn tijd niet aan misverstanden wijden, gewoon van voor en van achteren bereiden. Ik kreeg daarvoor, alsof het naar mijn kop, dat ik nu leef met een hoplaspop. Hoplaspop, hoplaspop, ze ruikt niet zo lekker, maar ze flirt me op. Hoplaspop, hoplaspop, ben tevreden met mijn hoplaspop. Demo van het Groene Woud, proficiat. Vond je het leuk? Ik vond het absoluut plezant. Ik was blij dat ik me er ontspannen bij voelde, want het is altijd een beetje een avontuur. Ik hang gewoonlijk niet af van een dirigent, maar het was heel ontspannen en dat vond ik. En het is een andere kleur in de muziek dan ik gewoon ben, dat vind ik ook heel tof. Wat vond je het leukste, het plezantste nummer van vanavond? Qua ambiance, uiteraard, daar kan ik niet langs, die liefde voor muziek, maar qua wat er mogelijk is, die jouw liefde, omdat dat heel klein is, maar toch met een grote groep. Oké. Bedankt Raymond en nog geweldig veel plezier. Wij gaan er ook mee. Daar gaat het om. Men zou het soms vergeten in alle muziekstijlen. Als het plezier eruit komt, dan is het, dan ben je er. Dat voelen de mensen ook. Ja. Merci voor de liefde voor muziek. Ja, graag gedaan.